We zijn hier vanmiddag op Fort Willem, waar de laatste tijd een heleboel spectaculaire dingen gebeurd zijn. Fort Willem is een van de twee forten van Maastricht, gebouwd zo, ja, laten we zeggen, omstreeks 1815, 1817. Maastricht kent het fort natuurlijk vooral vanwege de speeltuin en misschien vanwege de studentenvereniging Tragos die hier zit. In de toekomst is het de bedoeling dat hier ook vestingrondleidingen worden gegeven door het fort. En om dat mogelijk te maken is hier een nieuwe ingang naar het fort gemaakt, of eigenlijk een oude ingang weer blootgelegd. Ja, het is altijd spannend om vanaf een blank grasveld een ingang te zoeken. Want voordat wij starten was hier gewoon een speeltuin. En we hadden wel een onderzoek gedaan en we wisten ongeveer waar de speeltuin lag. Alleen niet precies waar. Dus we hebben op basis van oude tekenen hebben gezocht naar waar de mogelijke ingang was. En we zijn gewoon een proefgat gaan graven. En toch binnen het proefgat van 2 bij 3 meter vonden we toch een directe ingang. En omdat we niet precies wisten hoeveel die ingestort zou zijn, kwam naar buiten dat we eigenlijk vrij snel een intact gewelf vonden. En dus echt door konden graven tot in de galerijen die nog bewaard waren gebleven. Ja, het lag helemaal vol met puin, hè? Ja, klopt. Van binnenuit zag je een beetje grond liggen en voor de rest niets. Maar toen we van buiten aan het graven waren, na een halve meter graafwerk, kwamen we gewoon op de puinrasten tegen. Ja. Die men destijds bij de sloop van het fort gewoon in de gracht gegooid had. Ja. En die hebben we eruit gehaald en toen kwam een vrij intacte gang naar voorschijn. De ontwerpers die het restauratieplan gemaakt hebben, die konden van tevoren niks ontwerpen, want ze wisten niet hoe de ingang eruit kwam te zien, wat onder de grond lag. Nu het wel duidelijk is wat onder de grond tevoorschijn komt, zijn ze nu op dit moment aan het nadenken over hoe ze het monumentale deel wat nou tevoorschijn komt kunnen inpassen in een nieuw gedeelte. Wat zorgen dat het monumentale deel beschermd blijft en dat er een deugdelijke ingang gemaakt wordt voor rondleidingen en dat het een veilige situatie wordt voor alle spelende kinderen die hier in de zomer rondlopen. Oké, zullen we maar eens naar binnen gaan? We zijn nu via de nieuwe ingang onderin de gangen van het fort uitgekomen. En ja, dat is ook een sensatie die we nooit gehad hebben. Je moet weten, het fort heeft een dubbele rondgaande galerij die eigenlijk om de vijfhoek van het fort heen loopt. Die bestaat uit iets van ongeveer 150 van deze ruimtes met schietgaten die vroeger in de Droge Gracht uitkwamen. Hier zien we één van die ruimtes. En je kon hier vroeger wel komen, maar ja, het was tamelijk ongemakkelijk om hier doorheen te lopen, omdat hier in feite de hele zaak vol met grond en puin lag. In ieder geval aan die kant lag het helemaal vol. En aan die kant kwamen er ook allerlei brokken naar beneden. En dat is ja, heel verfrissend dat je hier nu gewoon lekker rond kunt lopen zonder dat je op je voeten hoeft te letten. Hier twee galerijen verder. Tijdens de uitvoering lag hier, voordat we begonnen hier, lag hier dik een halve meter grond in, die door de eeuw heen ingespoeld was. En tijdens het uitgraven ontdekten we hier een trap om een niveauverschil op te vangen tussen de galerij waar we net vandaan kwamen bij de ingang van de speeltuin naar de diepere galerijen verder het fort richting Droge Gracht. En je ziet dat die trap zwaar beschadigd is geraakt door het gebruik en door het verval van het puin wat er allemaal ingestort is. Goed, nou, een van de dingen die bij de recente werkzaamheden opnieuw ontdekt zijn, is dit poortje. Het is eigenlijk een uitvalspoortje. Want je moet je voorstellen dat de Droge Gracht van het fort, die was aan alle kanten omsloten met muren met schietgaten. Daar kon je dus in principe niet in-komen. Maar aan de twee uiteinden van de gracht, hier en dan op een andere plek die we straks zullen zien, daar waren kleine uitvalpoortjes, zodat de bezetting van het fort toch in de gracht kon komen als dat nodig was in oorlogstijd. Wat je hier verder heel mooi kunt zien is dat een deel van het fort geslecht afgebroken is. En slechte, dat betekende in die tijd dat men de bovenbouw van de muren afbrak en het puin in de gracht gooide. En wat je hier dus mooi kunt zien is, ja, je komt door dit poortje niet meer in de gracht uit, maar je komt uit in de puin die na de afbraak van het fort, of tijdens de afbraak van het fort in die gracht gegooid is.
Dus dat is een mooi element wat we hier, ook dankzij de inventiviteit van de mensen die ermee bezig zijn, blijvend kunnen laten zien. En dat zal dus in Maastricht de enige plek zijn waar je mooi kunt zien dat het puin van de vestingwerken in de grachten gegooid is. Ja, nou, wat jullie zien is het slot van de werkzaamheden die wij uitgevoerd hebben. Wij zijn aan jullie linkerzijde begonnen met het herstel van de grachtwanden. En we zijn linksaf helemaal aan het einde van de gracht hebben gewerkt. En we zijn nu vanaf het einde van de gracht terug gaan komen. En we hebben met name alle losse metswerk hebben wij vervangen door nieuw metswerk. We hebben geprobeerd zoveel mogelijk oude stenen die eruit kwamen opnieuw in te boeten. Maar daar waren er veel te weinig van, dus we hebben ook een nieuwe bijpassende steen gezocht en die is ook hergebruikt. Dus we zien al grote vakken, iets rodere steen. Dat is de nieuwe steen, die is nieuw gebruikt. En er zijn ook gewoon donkere vakken, daar zie je alleen nog aan het voegwerk dat we daar nieuwe stenen in geboet hebben. Deze laatste grachtwand die is heel erg verweerd door regenslag. Dat komt omdat hierachter de kazemat zit, waar de studentenvereniging in gehuisvest is. Daar zit dakbedekking op en dat water loopt allemaal over de muur weg. En daardoor komt er heel veel algengroei. We gaan nu over 60 meter gaan we de merger kardonblokken vervangen door een prefab betonnen kardonblok met een goot in, waardoor het water afwatert en niet meer over de muur wegloopt. Waardoor de muur weer zijn oorspronkelijke uiterlijk krijgt. De kardonblokken die daardoor vrijkomen, de goede kardonblokken, die gebruiken we in de grachtwanden waar slechte kardonblokken zijn. Maar er zijn ook een heleboel slechte kardonblokken. En die gaan we voor de natuur op een hoop in de gracht leggen, waardoor daar beestjes en speciale plantengroei in de gracht komt. Goed, dit poortje is in feite exact hetzelfde poortje dat we daar straks onder de grond zagen, alleen precies aan de gespiegelde kant, aan de overkant van het fort. En zoals ik al zei, deze droge gracht met zijn honderden schietgaten, daar kon je in feite niet in of uitkomen. Als je als vijand de pech had dat je erin terecht kwam, dan kon er vanaf alle kanten op je geschoten worden en je zat als een rat in de val. En dan konden ze vanuit het poortje, kon de fortbezetting hier in die droge gracht komen. De functie van het fort is eigenlijk het bezet houden van de K-berg, van de hoogte die aan de westkant van Maastricht eigenlijk boven Maastricht uitsteeg. Het fort moest die plek bezet houden en het binnenwerk van het fort was eigenlijk gewoon grond. En daar werden kanonnen opgesteld om de omgeving te kunnen bestrijken. Dus dat was eigenlijk de functie van het fort. En die droge gracht was eigenlijk alleen maar bedoeld om die hoofdfunctie van het fort te beschermen. Nou, de vesting Maastricht is in 1867 opgeheven en vanaf dat moment had het fort in ieder geval als verdedigingswerk geen functie meer. Het is daarna gedeeltelijk door de gemeente in gebruik genomen als gemeentelijke boomkwekerij. En het stuk waar wij nu staan, waar de gracht nog steeds zichtbaar is bij het ministerie van Oorlog, bij het garnizoen dus in gebruik geweest voor allerlei oefeningen. Wat ze hier precies hebben uitgesproken, we weten het niet. We weten in ieder geval dat in de periode tussen de Eerste en de Tweede Wereldoorlog dat er in de kazemat gasmaskeroefeningen werden gehouden. Maar waarschijnlijk is hier in dit gebied gewoon geoefend en heeft men een aantal extra toegangen naar het fort gemaakt. En dat zijn, of naar de galerijen van het fort gemaakt, en dat zijn deze poorten geworden. Het is overigens ook mogelijk dat deze poorten nog te maken hebben gehad met de Tweede Wereldoorlog, toen hier mensen bij bombardementen of bij luchtalarm geschuild hebben. Dus er zijn 2 nog extra deuren naar het fort, naar de galerijen van het fort gemaakt. Een van die deuren blijft bruikbaar, zodat je straks als je rondleidingen doet ook een beetje een logische route kunt lopen en niet door dezelfde deur in en uit hoeft als je een wandelingetje door de gracht maakt. Wat jullie hier zien zijn de bovenste lagen metswerk onder de kardonlijst. En tijdens de opname nadat we stijger geplaatst hebben is gebleken dat met name de bovenste 10 lagen los zaten. En we waren bang dat als we dat zo lieten, dat dan op een gegeven moment het metswerk gewoon eruit zou vallen. Daar hebben we alle losse stukken opgezocht en die zijn we allemaal eruit aan het halen en weer in aan het boeten in het verband. Zoals jullie hier zien worden dus in verband de stenen gelegd met om en om een strek, dus een steen in lange richting en daarop een steen dwars
in de muur, zodat er een mooi verband ontstaat en de stenen goed stevig vastzitten. We zien dus hier dat er 2 kardonblokken slecht zijn en nu we met onze neus er bovenop staan kunnen we dus constateren dat deze blok niet sterk genoeg is om nog 50 jaar mee te gaan. En dat geeft ons de keuze om de kardonlijst nu te vervangen, dus we gaan deze nu eruit halen en we plaatsen daar een nieuwe voor terug. Wij zijn vanaf eind mei 2017 zijn wij gestart met de werkzaamheden. We zijn nu in de laatste fase. We gaan deze maand de werkzaamheden op de steiger links van u afmaken. En dan gaat vanaf 1 november gaat de hellingbaan weer weg. En dan moeten we alleen nog dat stukje grachtwand achter de hellingbaan nog restaureren. En daarna zijn we helemaal weg. Dus half november is het klaar, het fort. En is het weer bestendig voor vele jaren stabiliteit. Nou, zoals ik daar straks al verteld heb, is het fort gebouwd zo de jaren 1815, 1817. Het is gebouwd in een tijd dat het in Europa weer heel spannend was, omdat Napoleon ontsnapt was van Elba en heel Europa was weer in rep en roer. En ook in Maastricht is men toen heel snel iets uit de grond gaan stampen en dat is hier het Fort Willem geworden. Dat is eerst in aarde aangelegd en pas daarna in metselwerk gebracht. Het fort is zoals gezegd gebouwd 1815, 1817. Het is nooit gebruikt. En in 1867 is het weer buiten gebruik gesteld en daarna is het gedeeltelijk gesloopt en gedeeltelijk intact gebleven. De gemeente heeft een deel van het fort gebruikt als boomkwekerij. Het leger is een deel blijven gebruiken. Na de Tweede Wereldoorlog is de speeltuin hier gekomen en de meeste Maastrichtenaren kennen het Fort Willem als de speeltuin, de speeltuin Fort Willem. Maar realiseren zich niet dat daar nog een heel vestingwerk onder en achter zit. En we hopen dat met deze restauratie en met de maatregelen die nu genomen zijn, dat we dat vestingwerk ook wat breder aan de mensen kunnen laten zien. Niet alleen aan de Maastrichtenaren, maar ook aan de bezoekers van buiten de stad.